Met de campagne De scholen zijn weer begonnen, roept basisschool De Ranonkel in Zomeren, samen met gemeente Zomeren en Veilig Verkeer Nederland, alle verkeersdeelnemers op om extra aandacht voor elkaar te hebben, zodat de kinderen veilig op school komen. De campagne is de komende weken rondom de start van het nieuwe schooljaar zichtbaar met de bekende spandoeken De scholen zijn weer begonnen. 5, 4, 3, 2, 1, 0! Hey! Applaus! Jules Kakerad, daar zijn we weer. Ja, dit was dan weer een hele leuke opening van De scholen zijn weer begonnen, nu aan de Ranonkel. Ieder jaar een echt leuke bijeenkomst en vooral ook heel nuttig en heel geslaagd. Maar we hebben ondertussen alle scholen wel gehad, of niet? Ja, we zijn al opnieuw aan een rondje begonnen, want in ieder geval in mijn tijd is het al de tweede keer dat ik hier ben. Dus het rondje van de 10 scholen is gedaan al. Maar toevallig dat we in het vooroverleg nog concludeerden dat toen ik hier de eerste keer een toespraak hield, 11 jaar geleden, dat er toen nog 65 kindjes per jaar in het verkeer omkwamen. En nu zijn dat gelukkig nog maar 19. Dus dat is toch wel een enorme vooruitgang in 10 jaar tijd. Hè. Van 2 volle klassen naar nog steeds veel te veel, 19. Ik denk dat Veilig Verkeer Nederland heel goed werk heeft gedaan. Maar natuurlijk niet alleen... Verkeer is toegenomen. Ja, verkeer is toegenomen, maar de infrastructuur is veel veiliger. Dus de wegen zijn veiliger geworden. De auto's zijn veiliger. De snelheid is teruggebracht, vaak naar 30 kilometer. Dat scheelt enorm veel bij een ongeval. Dus er zijn veel flankerende maatregelen naast bewustzijn. Maar zijn er pijnpunten? Snelheid is een groot pijnpunt. Hè. Dus de snelheid van auto's is nog relatief te hoog. Wat ook een punt is dat er te weinig helmpjes worden gedragen. Dat zou echt heel veel schelen, want de meeste ongevallen voor de kleintjes zijn gewoon eenzijdig, dus zonder auto zelfs. Gewoon vallen, botsen, tegen elkaar aanrijden, tot waarbanden. Ja, en dan is een helmpje toch wel heel nuttig. Maar dat lukt niet goed. Maar zie je dit jaar geen helmpjes, zie je die idee? Nee, dat is een pijnpunt. We hebben ze 10 jaar lang, een jaar of 6 nu uitgedragen. Cadeau gegeven bij de opening van scholen zijn weer begonnen. Maar we zijn ermee gestopt omdat we toch zien dat het te weinig gedragen wordt. En dat is een lastig punt. In Duitsland is het wel, maar dat komt omdat iedereen daar weet dat verzekeringsmaatschappijen heel moeilijk doen. En dan krijg je maar een beperkt deel van je schade als je geen helm droeg. Dus, dat is dan gewoon een oplossing. Hè? Ja, maar dat kan ik moeilijk promoten. Maar daar werkt het in ieder geval op een andere manier, werkt het wel. Als jullie 5 keer in Nederland naar Zomeren bekijken, wat hier, moet hier nou gebeuren? De snelheid mag nog verder terug. Wat ik net zei, die helpjes zouden we toch moeten promoten, maar dan heel massief in 1 keer. Zorgen dat mensen het leuk vinden, dat mensen het vanzelfsprekend vinden. Alcohol blijft natuurlijk toch een risico. En alcohol is dan eigenlijk nu ook alcohol en drugs. Hè. Drugs hebben onderhand alcohol weggedrukt al. Het is toch een rijvaardigheid beïnvloedend stof. Levensgevaarlijk, zeer onverantwoord. En wat een grote risicogroep vormt, zijn de ouderen op met name de elektrische fietsen. En dan gaan we dit najaar een project op starten. Omgaan met de elektrische fietsen. Wethouder Louis Winkels, wethouder van verkeer. We staan hier op de Ranonkel, dat lijkt me toch niet de gevaarlijkste weg, of wel? Misschien niet, Harry, maar juist in dit soort wijken waar het, ligt het gevaar ook op de loer. Toch iemand die net uit de buurt komt, die denkt ik ken het hier en het lijkt hier veilig, dus ik kan even gas geven. Aan de ene kant. Aan de andere kant, de kinderen heb ik ook een appel op gedaan om preventief hun eigen fiets, hun eigen materiaal goed in orde te maken. Dus al lijkt de wijk wel veilig, het gevaar zit vaak in een klein hoekje. Ja, want ook hier wordt ooit te hard gereden. Hè? Wordt overal te hard gereden. Hè? En de drempels liggen hier en we kunnen surveilleren waar we willen. Maar het toch een appel op de mensen zelf, rondom een school, in een woonwijk. Hou gewoon die 30 kilometer aan of misschien nog langzamer. Zeker tussen 8 en 9 als de kinderen naar school gaan. Rustig aan, tempo temperen. Ja. Maar ook de kinderen moeten zelf goed snappen dat ze of over het trottoir lopen of goed aan de rechterkant blijven fietsen. Ja. Zou je het verkeerd tegen voor ons? Ja. Louis, verkeerd algemeen. Hè? Hoe staat het zomer gesteld? Heb jij een rustig baantje op dat gebied?
Nou ja, als het gaat om jonge kinderen is het, vrij rustig. Maar verkeersproblematiek in het zomer is steeds belangrijker aan het worden. Niet alleen qua verharding. Hè. We hebben verschillende soorten verharding. Asfalt en klinkers en noem maar op. Hè. En die dragen bij aan veiligheid. Bijvoorbeeld, we willen steeds meer waterdoorlatend materiaal gebruiken, waardoor het water snel van de weg af is en dus slipgevaar voorkomen wordt. Bij alle rehabilitaties van wegen gaan we daarmee aan de slag. Nou ja, de hoofdwegen, Kerkendijk, Lierpsedijk, Nieuwendijk, die willen we goed veilig aanleggen als het kan met fietspaden. Nou ja, we hebben de discussie rondom de potakker gehad. Hè. We willen natuurlijk dat onze grootste sportvereniging goed en veilig bereikbaar is. Dus we hebben daar nu ook de toegangsweg als fietsstraat ingericht. Auto's te gast heet dat dan. Daar hebben de fietsers voorrang. Nou ja, zo zijn er een aantal aspecten in en rondom zomer die toch wel onze aandacht vragen. Parkeren, hè, als je in een woonwijk als hier goede parkeervoorziening hebt, dan is dat ook weer veiliger. Nou ja, zo blijven we wel aan de gang met ons onderhoud en onze rehabilitaties. Ik heb de indruk dat de zomer toch heel behoorlijk verkeersveilig is. Zomer is behoorlijk verkeersveilig. De cijfers laten het ook zien. Hè. We hebben steeds minder ongelukken. En Guido Schaakraad van Veiligheid Nederland zei het ook al. 10 jaar geleden was het geloof ik nog jaarlijks 60 ongevallen. Onder de 10 jaar nu nog 16. Dus het is drastisch teruggegaan. Dus dat gaat de goede kant op. Ja, elk leven is er één te veel. Zomer verkeersveilig. Ik denk dat we steeds verkeersveiliger worden. Heeft ook alles te maken met de rotondes die we aanleggen. Turbo rotondes kosten ontzettend veel geld. Daar moeten we goed over nadenken waar en wanneer we ze aanleggen. Want ja, we hebben het wel eens over een file van 100 meter. Ja, is dat nou een file? Als je 1,5 minuut vertraging hebt, terwijl je op de A67 wel ooit 1,5 uur in de file staat. Dus we moeten ook de goede dingen met het juiste geld op het goede moment doen. En dat is wel lastig om daar wel eens de goede prioriteiten in te stellen.